Zin. Zin? Zin. Hoe vat je zin samen in een zin? In één zin. Schwein! Oh, schwein! Oh, doe dat niet! Corrie! Hilfe! Hilfe! Maar dan meer zin in de zin van heb u zin in een gebakken ei, dan heb u zin in het leven. Meer zin in de zin van ja, lekker. Heb ik zin in? Nee hoor, u heeft geen kanker in uw drol, maar het uiteindelijk toch hebben. Zin kan je al doordrukken, hè? Daar ben jij er weer heel erg goed in je zin doordrukken. Mobiel, debiel, labiel. Jetzt ist die Welt so trüb. Zin is waar je zin in hebt, want dat geeft het leven pas zin. Ja.